Zij binnen nog mij zien twaan, maar er binnen ek gewoon jerebarre nesten bij, waar maar één jong piekje oerbleun is. Gemiddeld krijgen heid en mem jerebarre zo'n 1,8 jonkies in het jaar. Haast twa dus. Dit hier binnen er maar 1,3. Oorzaak? Het waar. Rond het Pinksterweekend hebben we natuurlijk extreem wierd en kan wat weer hadden voor de tijd van het hier. En nou ja, dat kan die jonge jerebaren heel slecht zien. Hoewel als ze wel genoeg voer krijgen kunnen. Maar rijden ze bijvoorbeeld 3 dagen achter elkaar toch steeds wierd en als temperaturen van een graad af zien, nou ja, dan ben ze heel erg kwetsbaar en dan gaan ze eigenlijk toch redelijk snel dicht. Eens is het ook best wel een heel zinnig gevoel, want een droge maaitijd is ook al net goed, want dan kun je net genoeg fretten vinden. Maar deze dweiltrog wie het de maaitijd had echt een slagveld maken onder de jonge jereban. Die oude vogels, die ouders, die dekken zowel oud natuurlijk. Hè. Ben ze nog heel iets, zitten ze er natuurlijk mooi prachtig bovenop. Maar als die jerebaren wat groter worden en krijgen ze dan ook al wat veren, nou ja, dan rijden ze toch bijvoorbeeld bij het wisselen van die ouders, want ze moeten natuurlijk ook voer ombrengen. Nou, als je eerder is een bui, dan bloedt die wel even zitten. Maar ja, rijdt het 24 hoeren, dan zie je toch dat die jongen zelf heel wierd worden. Deze jongen had dus prima fammekooi hier in Gouw, maar het materiaal van een nest, dat speelt een grote rol bij hoe volle jongen er oerbleven. Soms ben die nesten zo dicht, dan bloedt het wetter er haast niet steen. Nou ja, en dan worden ze extreem koud. En ja, dat kan ze gewoon niet zien. We hebben wat rieke jaren voor de jerebarre efter de reg en dus maakt het ijs net zo heel volle uit dat de jerebarre het dit hier wat dreger had met de piekjes als het oor hier.